Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Vieda Vermogensbeheer. Welkom bij een nieuw Cambuurjournaal. De volgende wedstrijd wacht het een druk weekend voor Cambuur. Vreed nog de oefening op FC Den Bosch. En op manje alweer de thuiswedstrijd in FC Dordrecht. Op een duel dus met een concurrent. En de laatste training voor die wedstrijd werkt het Cambuur al in het nieuwe Kooistadion. Een restige training, want ja, als je 2 dagen lien nog spelen hebben, dan hebben de spelers hier en daar nog wel wat pijntjes. Grote vraag is dus, hoe gaat de selectie van trainer Henk de Jong naar die wedstrijd in Dordrecht? Als je punten pakken en wedstrijden zou winnen of no-dien, ja, dan had je geen blessures. Dat is heel gek, maar dat bloed dan, dat is er dan net. En dat zullen we nog krijgen, we konden even geluk in het stadion trainen. Het trainingsveld is heel moeizaam, dus we gaan hier traint. Je wil eigenlijk weer van het kunstgras houden. Maar ja, dat moet eerst nog wat aan gebeuren voordat het echt top is. Nou, dan kunnen we hier gelukkig trainen. Ja, dan zie dat de jongens goed binnen. Ze zijn fit, ze hebben er zin in. Kwart zijn, never change a winning team? Ja, dat is groot, die kans is groot. Maar dan goed naar de spitspositie in. Maar Jonathan Afalabi die komt er weer bij, hebben we mee opzet thuis litten. Omdat we hem toch oors ingooien op kunstgras. En we willen ook Menje en Sater broeken. Dus dat hebben we uitlijn. Dat is weer best alleen lastig voor hem. Maar ja, wij denken dat we daar verder mee komen. Hè? Dat hij fit is. Dus we gaan nu 12 van die jongens hebben. Ja, en het lijkt het met Jerry, die lijkt het goed. Hè? Dus ik denk dat hij starten kan. Wie krijgt nog wel een momentje, misschien Holland, maar dat valt al in daar? Nou, een dikke kap. Dat moet lukken. He, dus nee, dat moet wel lukken. En FC Dordrecht is een tegenstander die het wel in plak boppen Cambuur zit. Maar die het al een vreed mij liefst 4-0 onder de kont krijgen bij Telstar. Het is nooit lekker om met 4-0 te verliezen. Alleen is er wel een ploeg die kan het omzetten. En die kan ik mijn revanche komen. Maar wij hebben ook gevoel. En daarom wij ik net een seconde verslappen in denken. Nee, het is morgen gewoon een topwedstrijd. Tussen de top 4 op dit moment. Ja, daar mag ze staan. Dat ben de mooiste wedstrijd die er bent. Daarom voetballen we. Het gaat om een prijzen nou. Cambuur komt er de oranje weekend heel tijd beter in. En dat geldt ook voor Nicky Soeren, de reserve-onvierde van Cambuur. Eind november in de uitwedstrijd in Telstar kwam Nicky Soeren in de basis. En dat basisplak had hij daarna net meer fortune. En hij wordt heel tijd meer de echte Nicky Soeren. En dus liet Sjen waarom Cambuur hem voor dit seizoen ophellen bij MVV. Ja, ik begon niet zo goed. Ik had ook last van heimwee. Ik voelde me niet zo op mijn plek. Alleen dat is wel 360 graden gedraaid. Dus daar ben ik blij mee. En je ziet het ook terug in mijn spel nu. Wat was voor jou het kantelpunt waarop je dacht... Oké, ik zit nu weer goed in mijn vel. Ik ga weer spelen en ja, ik begin weer de ouder te worden? Ja, vanaf het moment dat mijn vrouw weer ook hier in Leeuwarden is komen wonen. En ik denk ook wel de geboorte van mijn dochtertje. Dat speelde misschien onbewust ook wat mee. Alleen ja, dat is nu allemaal goed. En ja, ik hoop nog lang hier te kunnen voetballen. Met hoeveel vertrouwen ga je naar Dordrecht? Gezien afgelopen vrijdag tegen Den Bosch. Ja, met heel veel vertrouwen. Alleen we moeten ook niet nu denken dat we iedere wedstrijd gaan winnen. Dat willen we wel. Alleen ja, je moet wedstrijd voor wedstrijd gaan bekijken. En ja, we willen Dordrecht hier thuis gaan opeten. Dus daar gaan we alles aan doen. We gaan ze opeten, zijn Nicky Soeren, Wisseltjen. Ze doen het maar de volgende Alve. Die winnen eigenlijk dezelfde als in de wedstrijd in Den Bosch. Maar Hilterman dus in de spits. En Galvez weer op de linker verdedigingspositie. Goed, 12.000 mensen zie je er in het Kooistadion. En die zeggen Cambuur uitstekend uiteen zetten. Maar dit prachtige paasje van Mark Diemers op Hilterman. Het is echt een juweel van een paas. Maar de boetenkant doen. Maar dan schucht hij naar die kant. En daar staat een man mooie vlagen. Deze man dus. Dat is de assistent scheidsrechter Jeremy van der Leij. Maar wat is een heerlijk paasje. Maar die van der Leij zucht het goed. Want hij staat krekboetespul. Jeremy Hilterman passeert mooi de keeper. Maar hij telt helaas net. Wel een prachtig doelpunt. Cambuur weer heer en meester op het eigen veldje in de ploeg uit Dordrecht. Die uiteraard wel mooi voetballen woer. Net van niks op een tweede plakje zit in de competitie. Een van de ploegen die Cambuur kansloos van de matte afspelen in augustus doet Cambuur in Dordrecht op visite weer. Maar dit jouwt al aan dat Cambuur op jacht is naar een doelpunt. Dit is Rempo Balk. En Balk, ja, die had al 13 doelpunten gescoord. Die wilde nog graag 1 of 12 of 3 bij maatje uiteraard. Nou, voorlopig even net. Het is nog 0-0 na een joggetje minuten. Dit is Benjamin Pauwels. Komt daar gewoon echt weer in vorm. En dat geldt zeker voor deze man. Nicky Soeren al het hij hier eventjes balverlies.
En dan kan Dordrecht eruit komen aan de linkerkant via Affaker. Affaker krijgt die bal mooi en had een protte romte. Komt op de punt van de sectiemeter. Ja, en zit dan in dit schot. Dat had die Griff wel eens beter diend, de onvaller van FC Dordrecht. Dit is Jari Schuurman, dat is de man van alle standaard situaties. Dit is een beetje de Mark Diemers van Dordrecht, Johnny Sezekinnen. Maar hij had hier toch een beetje apart balverlies. En dat hield hier zeker echt van de verdediger Giel Alde Keizer. Ja, die is dan balk kwijt en die profiteert. En dan zit het stadion wel op een kop. 23e minuut. 2 dikke fouten eigenlijk van Dordrecht. Het begint met de fout hier dadelijk van Jari Schuurman. Dat had hij net zo vaak, maar hier krijgt hij de klus bepaald net mij. Is het Hilterman die het oppikken kan? Is het Alde Keizer die de bal echt net onder controle krijgt? En dan stift Remco Balk de bal prachtig voor de keeper Biay Hinne van Dordrecht. Hier nog een keer te zien. Prachtig mooi. Schitterend doelpunt. Volkomen terug de voorsprong voor Cambuur, want ze weer echt de volle betere ploeg. Dan is er altijd nog Jaden Slorry, dat talent aan de kant van FC Dordrecht. Wat voor gevaar zag ik in. Slorry had ik ooit in de belangstelling staan voor Cambuur. Maar ja, dit doet hij bepaald net goed. Is Sableelt het nou een krap aan de Jelloeren spelen nog altijd 1-0 voor de Jouters niet. Nou ja, misschien wel wat meer scoren matten hier, maar dat net dien. En dan komt dit en daar is hij dan weer. Jaden Slorry. Nou komt hij wel echt heel gevaarlijk op de keeper om. Maar dat is Thijs Jansen die het maar een prima reactie die bal eruit weer te houden. Ja, heel lang wacht hij. Schummer wacht hij. En dan komt het schot. En dan is de reflex meer als prima van de keeper van Cambuur. En Sableelt het 1-0. En geven we op naar het skoft. Hier een mooie lange bal van Soeren op. Ik zou gaan zeggen uiteraard Balk. Nou vallezen Balk. Nee, hij shit. En dat hier die beter net in. Want Hilterman en Pauwels winnen beide van de goal te vinden. En dat hier naar elke dag een meer kans op succes hoor. Marouane Affaker gaat eruit. Hij wordt vervangen door Kwame Tabiri. Die komt hier het veld in. Dordrecht Wolven zelfs beziekje om op zijn minst een gelijk spul mee te nemen uit Ljouwtwaai. Maar na een rommelig begin van de tweede helft komt er stadig al weer wat meer lijn in het spel van Cambuur. Het weer net zo goed als dat het in de eerste helft weer. Dat maar voor de eerlijkheidshalve wel bij zezen. En dan hij dit. Dan peert Bryant Nieling die bal joef. Eén keer voort. Ja, het is absoluut net de bedoeling om op goal te zitten, denk ik. Hij roeit gewoon. Boom, weg is weg. En dan maakt die keeper als een speer waarom naar zijn goal. En hij kan hem krijgt voordat hij in de kruisingvlucht eruit pikken. Dat hier een bijzonder doelpunt was. Dat hier het doelpunt van de maand werd van Cambuur. Komt er van Mark Diemers. Komt voor de voeten van Galvez. Krijgt hem bij Balk. Balk komt er echt net terug. Het is druk in die sectiemeter. Soeren vangt op. Brengt de bal weer naar Galvez. Galvez kan Diemers in de combinatie beloeken. En dan kan de Finse International de bal voorzetten. Dat doet hij heel goed. En dan staan er 2 man. Mercera en Hilterman die bal op een goal koppen kunnen. Het is nevens mij Hilterman die het doet. Maar hij gaat er krijg naast. Dit skilde net volle. De Wienermeesken die juichen omdat er een net bewoog, maar dat wie het ziet net. En zo komt er weer een corner. Afolabi in het veld kwam. Ja, hij docht even een duit in het bekende zakje. Maar hij scoort net. Mooie kopbal uit die corner van Mark Diemers. Hij komt goed van zijn zinstander. De reactie van Biay, de keeper van Dordrecht, is prima. En zo geven we op naar de, nou ja, pak een beetje de laatste 10 minuten van deze wedstrijd. We zitten in de 80ste minuut. En dan is dit Narti. Narti passeert iemand, dan al lezende Balk. Balk schot. Ja, hier mocht hij zitten, hè, want die positie weer riant. Maar op en hij is er een prima reactie van de Dordrecht keeper. Dit doet Narti goed. Hij leidt hem keurig naar de rechterkant. Het schot is ik net verkeerd van Balk. Maar de keeper reageert alert. En zo is het nog altijd maar 1-0. En dat is wat Boppe deze wedstrijd gewoon verstelt. Die hele tweede helft. Het is maar 1-0. Eén keer valt zo'n bal goed in de sectiemeter. En je bent de klos. Deze valt net goed. Want die kan oppikt worden door Mark Diemers. En zo kan Cambuur eruit komen. Maar de mooie lange bal op Afolabi. Afolabi een sprintduel met de keeper. Keeper krijgt hem uiteindelijk te pakken. Er komt Narti. Narti! Ho. Dat hier haast weer een doelpunt van de maand West. Maar ik Narti weet hem er net in te krijgen. Keeper wie heel nog voort. En dan zit je niet een keer, ja, dat scoort al hier. Want dan denk je, daar hier ik wil wat zuiver te zitten kunnen. Het is wel een prachtige actie. Hier het blok, wat zetten we het terug Afolabi. De keeper die hem als laatst onrekkert. En daar komt Narti. En die bal die krijgt te volle draai. En gaat er dus net in. Maar Cambuur wint wel, maar 1-0 van Dordrecht. En dus is er blitzkip bij de doelpuntenmaker Balk. Bij de onvierder Diemers. Bij de trainer Henk de Jong. Achter is vreugde bij de hele spelersgroep. Er is vreugde bij alle supporters. Cambuur pakt 3 belangrijke punten in Dordrecht. Ja, dit weer wel beslissen. En om mij te doen, om die bovenste te plakken. Net beslist in de eindrangskikking, maar we zitten er mooi bij. En we zijn gedeeld tweede.
Ja, daar willen we graag in. De wedstrijd op hemzelf, ja, je hebben eigenlijk weer amper wat voor doen. Eén grote kans voor Slorry, dan liet je hem keeper zien dat hij mooi docht. Dat weer was zo'n beetje. Hè? Ja, dat weer de eerste schot echt op goal waar hij een echte redding doen moest. Dus het is in 4 wedstrijden nog 3 schoten. En dat is wel aardig. En dan echt op goal, hè, waar hij wat maakt. Dus nee, daar ben ik hartstikke tevreden over. Dus we weten dat we daar goed staan. De tweede helft vind ik dat we, de eerste helft is sprankelen, de tweede helft weer iets minder leuk. Maar dat wist altijd dat er gebeuren gaat. Zeg ik dingen verhoren. En ik vond dat we het na een 10 minuten over namen. En dan krijg je dan moesten wij dikker winnen dan dit. Ik denk dat we een hele goede eerste helft spelen. Volwassen, veel strijd en passie, maar ook goed voetbal. Ik denk de eerste helft heel tevreden over kan zijn. De tweede helft was degelijk. Ik denk dat het een beetje dezelfde wedstrijd als Den Bosch was, waar ook de eerste helft prima was. De tweede helft iets degelijker. Dan creëren we iets minder. Vind ik dat we iets onrustiger aan de bal zijn. Dat kunnen we nog beter gaan uitspelen. Maar uiteindelijk zijn we niet meer in de problemen gekomen. Een nieuwe competitieplak, dat is wel clear, Henk. Mas nou net gewoon zeggen, nou gaan we echt vol voor minimaal plak 2. Ik weet al lang werk voor geen geert. Maar ik maar nooit de volle erop hier. Gewoon lekker terug. Hè? Mooi, maar je meest nooit terug. En ze vinden net zo vol aanzien nu te voetbal. En dat maar we horen. Nu moet je niet meer kijken naar nummer 8 of zo kunnen we. Nee, dat is allemaal wel oké. Je moet nu kijken naar nummer 2, misschien wel 1, toch? Ja, maar je moet af en toe de verwachtingen ook een beetje temperen, weet je wel. Je moet ook wel reëel zijn natuurlijk. Kijk waar we vandaan komen. En alles staat relatief dicht bij elkaar. Dus je kan ook een keer 2 keer verliezen. Ja, dan sta je weer ver van promotie af. Dus het belangrijkste is dat wij straks mee gaan doen aan een toetje. En dat is die play-offs. En het liefst hebben wij natuurlijk ineens direct promoveren. Net als de hele stad, hele stadion, alle mensen. En ik denk dat het erin zit. Maar dan moeten we wel rustig blijven. Wedstrijd voor wedstrijd. Allemaal clichés gooi ik er even in, Geert. Maar het is wel zo. Dus ik heb alle vertrouwen in. Dat mij, want Volendam is de leider, maar 61-29. Komen de sneur de zinstander van Cambuur. ADO Den Haag in Cambuur, beide op 54. Cambuur West niet meer. Ja, Excelsior Dordrecht, het zit er al in te komen. Waar wit, Vitesse is nog onderaan, 8:30. Een mooie oefening in het Kooistadion in FC Dordrecht. En de volgende kreken die zit snel alweer op het programma. Dan gaan de layouts op bezitten bij de koprenner FC Volendam. Graag ontan. Het Cambuurjournaal waar mij mogelijk maken toch bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Vieda Vermogensbeheer.